Mag geen stofje aan te pas komen hier. Moet helemaal schoon. Ja, niet dat ik dadelijk die eierverf nog op mijn nieuwe phone heb. Oké. Jezus, er is me nogal een boeket, hè. Hallo? Het is een beetje ver weg allemaal, maar ja, er zit een tafel tussen, ik kan niet dichterbij. Ik zet het boeket hier, want je ziet meer boeket dan mij. Ja? Peter, vandaag beloof je jezelf plechtig dat je die telefoon heel houdt, dat je geen gekke dingen gaat doen, dat je gewoon eens een normale video opneemt en dat alles gewoon heel blijft. Dat is met name heel belangrijk. Goed, met je slechte motoriek, met je alles. Dit is een telefoon, dit is duur. Goed zo. Ja, dat moet ik even mezelf beloven. Hallo lieve leuke vrolijke kijkers, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Peter Naus en ik ben die jongen die te skeer was om een iPhone XS of een iPhone XS Max te kopen. Dus nou, ik heb gekozen voor de XR. Ik ben er ongeveer 10 euro goedkoper per maand uit. Ja, ik heb hem niet gekocht, dit is gewoon een abonnement, dit is gewoon een lening. En daarbij hoefde ik ook nog eens 70 euro minder bij te betalen. En ik heb daarbij ook nog eens 64 gigabyte meer dan dat ik bij de XS en de X Max zou hebben. Oh my god, die namen allemaal, I cannot. Maar ja, ga ik daar spijt van krijgen of niet? Het is de eerste keer in mijn leven dat ik een budgettelefoon, of ja, budgettelefoon, hallo, die was nog 700 zoveel euro, ja, heb gekocht. Nou, ik had echt totaal geen zin om meer superveel geld uit te geven voor de XS of de XS Max. Die is al helemaal... Wat heeft deze telefoon? Geen idee, dan moet je even de specificaties bij Apple opzoeken. Ik weet wel dat deze geen dubbele inzoomfunctie heeft van de camera, maar dat de camera wel net zo goed is. Nou, wie zoomt daarin? Nou, ik niet, want gewoon bij iedere telefoon vind ik een inzoomfunctie alsof het een Galaxy S1 is. De foto's uiteindelijk. Nou ja, gewoon dichtbij staan vind ik de beste foto's. En deze zou een ander scherm hebben, maar daarbij zou het dan wel weer de pixeldichtheid hebben. I don't know. Maar we gaan het uittesten. Ik hoop dat ik tevreden ga zijn. We gaan hem uitpakken en ik hoop... Oh mijn god, het is weer zo ver weg. Ik zal dadelijk even wat shots van dichtbij doen. Daar gaan we. Oh. Oh, alsjeblieft Peter, hou het heel, hou het heel. Oh. Dan gaan we hem openmaken. Wauw. Eerst krijgen we natuurlijk altijd de handleiding, maar die heb ik nog nooit in mijn leven gelezen. Dus nou ja, daar doen we niet veel mee. Ik weet wel dat het product Red, als partner Red doneert Apple een deel van de opbrengst van de iPhone aan het Wereldfonds voor de financiering van HIV en AIDS programma's. Dus we steunen ook nog een hartstikke goed doel. Hartstikke fijn. Nou ja, zoals ik al zei, oh, hier zitten wel Apple stickers te koop. Oh, ik ben helemaal zenuwachtig. Ik hoop niet dat ik te veel koffie hiervoor heb gedronken. Oké, is alle vuil van de tafel af? Kan er niks gebeuren? Ik ga hem uit het ding halen. Oh, wow. Oh, het is de eerste keer dat ik een rode telefoon koop. Of de eerste keer in mijn leven dat ik een telefoon koop die een kleurtje heeft. En deze is wel echt heel vet. Ik match ook nog met alles nu. Dit is niet, ik heb dit gewoon vanochtend aangetrokken. Ik hoop dat hij nou ook nog gewoon goed draait. Ik weet wel dat hij op het laatste besturingssysteem draait. En dat de voorcamera hetzelfde is als de XS. Dus ja, ik ben toch altijd in selfie mode. En ik neem alles op in selfie mode qua video's. Daarbij draait hij op de nieuwste chip van Apple. Dus nou, ik ben helemaal up to date. En voor een paar honderd euro minder denk ik dat dit wel heel goed gaat zijn. Ik moet hier nu een hoesje om gaan doen. Want ik vertrouw het allemaal niet. Oh ja, daarbij komen natuurlijk de AirPods. Die ik hopelijk niet ga kwijtraken. Het zijn wel volgens mij met kabel, toch? Even kijken. Ja, natuurlijk. Voor die andere moet je weer 150 euro betalen. En ik heb eindelijk weer eens een adapter. Want die van mij, de andere zijn allemaal kapot. Ik zit met de Action kabel telkens op te laden. Nou, dus hopelijk houdt deze het wel lang. Ik ga het proberen, maar het is natuurlijk weer zo'n klein kort kabeltje. Dus ik kom toch nog naar de Action en draaien om een 1,5 meter kabel te halen. Ik ga de folie ervan afhalen.
Ja, dit gaat goed, Peter. Dit gaat goed. Wauw, echt heel mooi. Oké, hoesje eromheen, want dit gaat fout anders. Ik dacht bij mezelf, ik bestel op AliExpress alvast een hoesje. Duurt dat nog 1,5 week voordat die binnenkomt. Dus ik ben net naar de winkel moeten gaan, naar de Turk. Zo noemt hij zichzelf. En dan heb ik een hoesje moeten kopen voor 25 euro. En de screen protector was 30 euro. Nou, huilen met de pet op. Maar goed, ik heb aan mijn dorp weer gesteund. Ik heb daar weer wat geld achtergelaten. Maar nou ja, op AliExpress had ik 7 euro betaald voor beide. Maar goed, ik vertrouw mezelf echt niet zonder hoesje. En ik dacht bij mezelf, ik ga die telefoon niet installeren voordat ik een hoesje eromheen heb. Ik ken mezelf veel te goed. Ik heb gewoon een transparante gepakt. Ja, hij zit, mensen. Als hij nu valt, heb ik hopelijk geen breuk meteen. Oh, nou, het ziet er ook nog goed uit. Ik vind het wel altijd zonde dat ik hoesjes moet gebruiken. Weet je, het liefst had ik gewoon dat ik de telefoon zo in mijn zak kon stoppen. Maar ja, dat gaat nu eenmaal niet, want dan leeft hij geen 2 weken bij mij. Hoe gaat dat ding aan? Ik neem aan hetzelfde als alle anderen. Hè? Hoe ging die van mij nog eens aan? Even zo, aan de zijkant. Ja, ja, ja. Hij doet het. Zal ik meteen maar proberen de screen protector erop te doen voordat ik met mijn vieze vettige vingers eraan ben geweest. Dat gaan we proberen. Wow, ziet echt mooi uit dat scherm. Ik heb nu een 7 Plus trouwens. En dus ik zie nu alles zonder omheiningen. Oké, wet wipe. Die is echt nat. Oké, nu moet alle stof er dus vanaf. Moet ik mijn mond maar dicht houden. Ik ben hier zo niet goed in dat aanbrengen van die dingetjes. Alsjeblieft, doe het. Ik heb 30 euro betaald voor het scherm, dus als het misgaat, dan gaan we even met z'n allen huilen. Dit is de slechtste unboxing video ooit dit. Ik zie allemaal stofjes erop liggen, dat mag niet. Maar die komen van het doekje af. Nu wordt het spannend. Oké. Nou, en die meneer had me dat voorgedaan hoe ik dat moest doen. Maar ik vraag me af of dat gaat lukken. Alsjeblieft, doe het. Sorry joh, maar er blijven telkens stofjes uit de lucht vallen. Oké, ik denk dat die zo goed is. Wat is het scherm? Oei, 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 oei. Oei, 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 oei. Oké, Peter. Ja, nu heb ik er stof voor. Nu heb ik er overheen geveegd. Eerst hierboven. Ik weet niet of ik goed zit. Oh, hij zit al geplakt. En het gaat niet goed. Het gaat niet goed. Het gaat goed. Het gaat niet goed. En in het midden zit natuurlijk... Oh, er zit een gigantische luchtbel. Een gigantische luchtbel. I hate it. I hate it. I feel I'm never gonna be happy again. Kijk nou die luchtbel daar in het midden. Hallo, 30 euro naar de poep. I hate it. I hate it. En nu dan? What the hell? Doet het niet. Stand van zaken, hieronder zit dus een enorme luchtbel en die krijg ik niet eruit, want het scherm heb ik een beetje scheef gedaan, waardoor die wordt opgewipt door het hoesje. Hoe ga ik dit nu oplossen? Ja, eraf halen. Nee, dat had ik niet moeten doen. Oi, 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 oi. Alsjeblieft, doe het. Bijna. Ja, het is gelukt, mensen. Het is gelukt. Yes! Kijk eens hier, het is gelukt. I am so happy. I am happy, I am happy. Ik ben zo blij. Anders had ik me echt rot gevoeld. Weet je, dan heb je 30 euro voor zo'n schermpje betaald en dan gaat het mis. Als je op AliExpress die voor 79 cent hebt gepakt, dan kan het misgaan, weet je. Dan boeit dat niet. Maar als je duur betaald hebt... Vroeger had ik dat altijd. Ik was er zo slecht in. Maar het is gelukkig gelukt. Er zitten onder een paar luchtbelletjes, maar daar kan ik wel mee leven. Goed, hij is aan. Kijk, daar gaat hij vanzelf aan. Hallo. Emergency call? Nee, cancel. Nederlands. Ik vind het scherm, de randjes aan de zijkant zijn iets zwarter en dikker dan de XS en de XS Max. Maar het stoort echt niet. Ik vind het hartstikke mooi. Vooral als je van de 7 Plus afkomt. Waar je gewoon echt 85 centimeter aan omleiding hebt. Wacht op andere iPhone. Plaats het patroon in de cirkel. Nou ja, jeez, het gaat gewoon vanzelf.
Is dit zo interessant allemaal? Houd deze iPhone in de buurt van je nieuwe iPhone terwijl de gegevens worden overgezet. Hij is trouwens even groot als de 7 Plus. Dus het is groter dan de XS. Dus nou, ik zit gewoon op de 7 Plus, maar dan is mijn hele scherm gevuld. Dat is wel echt super fijn. Het kan enkele minuten duren om je iPhone te activeren. Ik kom zo bij jullie terug na de reclame en dan hebben we ook nog een mooie lifehack voor jullie. Een hele gave lifehack. Beweeg je hoofd langzaam om de cirkel compleet te maken. Hij is mijn hoofd aan het scannen. Ik zie allemaal van die golfjes. Volg de pijl. Tweede scan Face ID voltooid. Oké, ik ben benieuwd. Nou, dan moet ik geen facelift gaan laten doen nu. Dan kom ik nooit meer in mijn telefoon. Oké. Is het nog steeds zo dat je je telefoon eerst moet opladen, helemaal? Want anders krijg je een trage accu? Ik heb geen idee. Deze telefoon, de nieuwe, geeft mijn oude iPhone allemaal opdrachten om alles over te zetten. En bij te werken en bij te stellen. Dat is wel echt super fijn. Mensen, ik moet nog 10 updates doen allemaal. I cannot. Ik ga even opruimen, ik kom zo bij jullie terug. Ik zit gewoon nog steeds te updaten. Hoe lang is dit nu al gaande? 20 minuten of zo? Duurt te lang. Ik zit hier al een tijdje en mijn telefoon, ja, die wilt maar niet laden. Duurt te lang. Wow. Je moet me eens in de kroeg horen gaan. Dan ga ik los. Maar dat hoort niet met hoe lelijk ik zing. Ik was laatst naar een karaokebar. En die mensen die daar zongen, die konden best allemaal een goed toontje zingen. En dan kwam ik aan. I'm loving angels instead. Hij doet het. Of toch niet? Oh nee, hij gaat nog een keer laden. Maar goed, zodat hij goedkoper was, op een paar puntjes lever je dan in. Maar ik hoop dat het niet zodanig is dat ik er spijt van krijg. Wat ik heb gelezen van de mensen, zeggen ze, nou, dat merk je niet, dat voel je niet. Die functies en die andere, dat heb je echt niet per se nodig. Dus, we gaan het zien, we gaan het uittesten. Ik zal het in mijn Insta-story gooien, hoe het me bevalt, hoe het gaat. En ik hoop dat mijn Insta-story dadelijk op deze telefoon gewoon nog hartstikke goed kwaliteit is. Niet dat ik dadelijk zo'n dikke waas eroverheen heb. Je kunt me volgen op mijn Instagram, Peter Nout. En daar maak ik ook herkenbare sketches op als ik tijd heb. Volg me maar gewoon, het is gezellig. Verzocht om account herstellen. Als je account klaar is voor herstel, sturen we je instructies over 24 uur. Dus ik moet gewoon 24 uur wachten voordat ik mijn Apple ID opnieuw kan instellen. Echt, kom samen huilen alsjeblieft. En ik wist gewoon nu het wachtwoord. Ik heb het wachtwoord gevonden. Ik heb nog een mooie lifehack voor jullie. Mochten jullie nu geen hoesje hebben gehad en je hebt echt dringend een hoesje nodig, dan doe je... Ja, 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 ja. Een hoesje. Kijk eens aan. Als hij nu toch valt, nou dan gaat er helemaal niks kapot. Geen scherm kapot. Het wordt gewoon hartstikke goed beschermd. Ik heb zelfs nog een beetje lucht. Ja, een beetje lucht eruit halen. Kijk eens hier. Een mooi hoesje. Als hij nu toch valt, dan overleeft hij het zeker. Wil je hem nou uit het hoesje? Uit het hoesje. Echt een bijzondere lifehack. Bedankt voor het kijken en ik hoop dat je er wat aan hebt gehad. En deze telefoon, ja, dat duurt nog even. Ik laat het jullie weten op mijn Instagram hoe het gaat en hoe het bevalt en toestanden. En ja, we zullen zien. Want ja, hij doet nu helemaal niks. Ik ben aan het wachten op een accountherstel. Ja, helaas, huilen met de pet op. Oh nee, die heb ik al afgedaan. Zet uit. Ja. Oké. We wachten af. Daar. Dankjewel voor het kijken. Blijf positief, zou ik zeggen.